maar bloot die Ritsma nog. Ja, sorry jongens, maar ik stier dus in de file. Ik nog een lekker boon. En hoe is het nou? Volgens mij ben het gewoon smoeskus. Ja, hij had hem gewoon verslipt. Ja, nee, ga maar zitten, dan kan je snel beginnen. Oké, dan mag ik dan nog wel even wat zeggen. Want 8 Frieske Squans schreeuwen een dikke hit van een nieuw album en beklimmen tijdens de finale show het podium om op te treden van meer dan 900 man publiek. Mijn oren worden, we zitten midden in het tofste muzikale avontuur van Friesland en dat brengt dus Joert in Skast te Breggen. Het is tijd voor Jong Junior! De tweede finalist van dit hier is OBS de Breggen uit Skast te Breggen. Dit weer haar een online auditie via www.show.frl. Het zou toch fantastisch zijn als je hem terug is, hoor. Dan kan ik je hem vertellen. Je bent terug naar de finale van Jong Junior 2024! Beam! Deze groep is super blij met wat confetti in de klasse. Geen wonder, want ze hebben de smaak te pakken. Deze squallen wie twee rond, namelijk Ekkel van de partij. Maar een tredde plak in de finale. Skop deze nieuwe generatie Breggenpoppers het extra 4? Het onderwerp van het festje is eerlijkheid. Eerlijk zijn ze. Vind je het een leuk onderwerp? Ja, zeker. Oké. Filosofische vraag. Hoe zou het wezen als elke niet altijd eerlijk wezen zou? Mout. Nou, eigenlijk best wel saai, want als je bijvoorbeeld een broek hebt en die heb je elke dag aan en dan zegt iemand van die is niet leuk en dan elke dag, dat vind je waarschijnlijk ook niet leuk. Nee. Bijvoorbeeld, je hebt een cadeau en die wil je aan diegene geven, alleen dan verklap je al wat erin zit. Dat is natuurlijk niet zo erg leuk. Maar wat nou als je een cadeau krijgt, het iepen maakt en het net leuk vindt? Nou, dan zeg ik meestal gewoon bedankt. Zet ik het gewoon mooi op een kastje neer en dan laat ik het gewoon zo. En dan denk je van, vreselijk cadeau. Leuk. Dankjewel. Zo? Oké. Dus met hem nou altijd eerlijk wezen of net? Nee, maar niet altijd. Gewoon. Net altijd. Hé, Mout. Hoe is het, Mout? Goed. Waarom hijgst of zo? Ik ben net aan het rennen geweest voor dit. We gaan even zenderen, oké? En adem in. Wat maakt het Kastenbergen het mooiste dorp van Friesland? Het is lekker lied en heel rustig. Oké. Zo. Oh, wat machtig. Dus dit is de dresscode, Senne? Ja. Dat is maar gauw nog, dat is je net een hutje. Wij weken om tijd een visje vangen. Ja? Ja, en dan kun je al je prijzen winnen en zo. Zeker altijd wel met mijn hemeltje. En hast dan wel een grote vis gevangen? Ja, Hoe groot weer die? ongeveer zo. En toen begist sa, Ja, maar vervolgens wordt die sa. Dus dan ligt er wel een lietsbitje bij. En toen maken ze het woord groter dan het is. moet ik. Je moet het soms wat mooier maken dan het is. En via de mond uit. Wanneer hast je voor het laatst licht? Denk juster. Juster? Hé, wanneer heeft je voor het laatst een leugen verteld? Ja, juster. Jij, Juster. Tja, en waar gang het door? Snoep. Snoep. Er zit nou twee zure matten, Ja. zo'n ding. Er zit nog 4 in en ik zal ook even 4 opeten en ze vragen van wie dat hier dient. Maar ik zei, ja, ik en het. Maar wie wil dat? En je houdt de man weet er nergens van. Wil dat maar? Nee. En waar komen die poeders snoep bij? Uit de kast. Uit de kast. Maar dat lag helemaal achterin, dus ik dacht dat mijn als dat weer viert. En wie ze dik 14? Nee. Nee? Dus dan moest het wel even opbiechten. Nee, kijk, gewoon Mike op een schultje met mijn broeken. Oh. Waarom was er dan het zijn? Ja, omdat zoals €1 van mijn budget afloeken. Ja, dat is natuurlijk net de bedoeling. Hoe graag €10 per maand. Ja, zeker. Waar wil het nog net? Waarom liegen mensen? Eline. Om iemand niet te kwetsen? En is een geheim bewaar je echt liegen? Wel een beetje, want als je het nooit aan iemand vertelt, is het wel liegen. Oké, en dat je een geheim hebt waarvan je denkt van nou letterlijk kan ik het wel vertellen, is dat niet liegen? Nee, want dan hou je het nog even voor jezelf. Je stelt de weer dus een beetje uit. Maar als je het niet vertelt, dan is het wel liegen.
Nou, sommige mensen zijn een beetje bang dat ze gestraft worden door hun ouders. Dus mensen gaan leren omdat ze bang zijn om straf te krijgen. Ja. En wat Eline zei, als je het voor altijd voor jezelf houdt, dan is het wel liegen. Maar bijvoorbeeld je houdt een verrassingsfeest, dan is het niet liegen. Dus dan is het net leren. Dus dan lieg je even van wie kies maar. Ja, daarna ben je weer eerlijk. Ja. Oké. Hey Chris, wat zou er nou gebeuren als elke niet altijd liegt? Ja, dan is de wereld een hele wanhoop. Dus ik ben net. Dus ik ben het Ik goed. heb vol liegen, maar net altijd. Nou, dan vertrouwen mijn vriendin niet meer. Dan krijg je geen vriend. Nee. Wat is nou het verschil tussen een smoes en een leugen? Een leugen is dat je iets vertelt wat niet waar is. En een smoes is dat je het er dan een beetje onderuit komt van ik ga huiswerk maken, maar dat het dan niet echt zo is. Nou, bijvoorbeeld dan had mijn vriendin of zo een tekening gemaakt of een strip. En dan moet je die strip lezen, maar dat heb ik dan helemaal niet gedaan. Dan zeg je gewoon, oh, het is leuk. Zulke dingen. Nou, als die vriendin nu kijkt, die knapt er niet van op. Maar je weet niet welke vriendin, want ik heb er best veel. Ja, maar het ben misschien maar een peervriendin die een strip maken gaat, toch? Ja. Oh. Wat is nou een goede smoes als je te laat komen? Of die fietsbal is lek. Of ze laat een vriend heel sloom in. Of een zus dat visite hiest. Visite, ja, visite. Zal door de maas, krijg wekker, ja, visite. Goeie smoes. Of gewoon dat tegenwien. Ja, Jimmy, nou 4 goede smoesen. Nee, dus kun je zo even niet te Chris? Eentje wil ik het doen. Eentje maar het werkje, ken het hoors. Tik hem aan. En zo je met 5 vinden als elke ding gewoon toch uiteindelijk, als het erop aankomt, eerlijk is? Ja. Dan wil ik vingers zien. Ja? Ik zeg toch elke keer de vinger opsteken. Dus, liegen kan vet handig wezen. En is misschien soms ook wel makkelijk. Maar dan is het toch wel fijn om te jaren van je dat eerlijkheid dan toch het langst wordt. Ik denk dat het een hele goede brainstorm weer en dat het schreeuwteam hier wel mij aan de slag kan. Applaus voor het schreeuwteam. Dit schreeuwteam is er heel nog leer voor. En nee, geen smoeske zoeken gebrek aan inspiratie of een site die maar net voortgaat. Nee, de creativiteit moet uit de pennen spatten. En dat hoest je in deze toppers maar 1 keer te sissen. Waarheid, geheim. Ondertussen is producer DL in de studio om de boel op te starten. Zo als je hem jaren kennen, wordt het nummer van de Bregen lekker up-tempo. En qua sound een vette knippig naar de 80's. Kom maar op met die synthesizers en drummachines DL. En wat hebben we hier? Ja, 2 echte gastmuzikanten. Senne en Ilano zitten beiden op muziekles en zullen alvast wat inspelen op de gitaar en basgitaar. Lekker bezig, jongens. Ho, ho. Eerlijkheid begint bij u is bij mij. En als de der versteert, dan kunnen we Zat de jaren is het screwteam haast klaar met de tekst. Klinkt al goed, sis. En dat vindt het studioteam ik, want zij binnen net te harden. Dus gauw naar de studio. En dan is het nou tijd voor de tweede track van Song Junior 2024. En heel eerlijk, ik denk dat dit mij onder het doosje krijgt. Hier is OBS de Bregen, my eerlijkens. Kist er altijd in een spiegeltje. Bloed zo trouw aan die eigen stem. Dan krijg ze stempel eerlijkheid. Oh yeah. Spreekst al altijd vanuit in hart. Als sto die altijd onder wet. Dan krijg ze stempel eerlijkheid. Oh yeah. Waarom is dit nou zo druk? Zoals elke niet bij mij omheen. Omdat ik altijd eerlijk ben. Eerlijkens begint bij tijd, bij u, bij mij. En als sto daar verstiert, dan gaat geen in om die voorbij. Eerlijkens begint bij tijd, bij u, bij mij. En
maar maak het meestal iets het bangst. Dus best zo zuiver naar je oor, dan kunnen wij wel terug in je door. Eerlijke begin bij tijd, bij u, bij mij. En als je daar verstiert, dan gaat geen in om die voorbij. Eerlijke begint bij tijd, bij u, bij mij. En als je daar verkiest, dan is die die voor die en mij. Nooit wij. In dit lied van de Bregen wordt je wut licht. Supergoed die en een keer hem opmaatje voor de finale. Ik ben heel benieuwd wat ik de Sjen en de Jern krijg. Maar eerst moeten er nog 6 orenskwalen aan de bak met haar eigen lied. Worst er nog meer, Jong Junior? Check dan in zijn socials van onderordende lyric video en zoek ik eens op onze website. Daar kun je master of je namelijk lesmateriaal vinden dat aansluit bij de onderwerpen van de Veskes. De les voor eerlijkens staat nu online op www.jong.frl. Hoi! Eerlijkens begin bij tijd, bij u, bij mij. En als je daar verstiert, dan gaat geen in om die voorbij. Eerlijkens begint bij tijd, bij u, bij mij. En als je daar verkiest, dan is die die voor die en mij. Nooit wij. Eerlijkens door het vaak het langst, maar maak het meestal iets het bangst. Dus best zo zuiver naar je oor, dan kunnen wij wel